Hallo, wij zijn Marco en Errol van Inkmaster en vandaag bekijken wij tatoeages van bekende Nederlanders. Morrison zit in LA, dus die kijkt vanuit de United States mee. Iedere keer als die gast in beeld komt, dan begint mijn vriendin te kwijlen. Dus Dave Roelvink, ja? Ja. Ja? Hij heeft natuurlijk een goed lijf. Dave. Ja, dit zijn tattoos waar ik absoluut geen fan van ben. Dit is een beetje dat hele voetballersding. De wolken met de engelen en de stralen en de sterren erin. Maar ook vooral die chesspiece vind ik echt mooi gezet. Nou, vooral die uil. Ja, toch? Want die wolkjes, daar ben ik niet zo fan van. Hoor. Al die opvulwolkjes, maar ja, dat zal wel. Die man die zal wel op een wolk zitten, denk ik. Douwe Bob. Ja, Douwe Bob gaat hartstikke lekker. Ik vind alle tattoos die hij neemt zijn top designs. En toen opeens, bam, zo'n piece in zijn nek. Ja, ik vond het wel stoer. Ik vond het wel een ding. Mijn moeder zei van, wat doet hij nou? Weet je wel? De roos op zijn strot ziet er hartstikke goed uit. Hij laat zich ook tatoeëren door goede tatoeëerders. Mooie tattoos zit hij wel, hoor. Mooie traditionele dingen. Allemaal duidelijk. Het is allemaal strak ook allemaal, hoor. Monica Geuze, die heeft het. Het is niet eens een tattoo. Daar ga ik niet eens iets over zeggen. Fuck off. Ja, ik klok uit. Klok je uit? Ja, je trekt dat niet. Nee, ja, ik vind het ook weinig artistiek gewoon. Ik vind het weinig kunstig, laat ik het zo zeggen. Ik vind niks met tattoos te maken hebben. Nee, ik vind niks. Ik vind vla. Vla? Dit zijn fucking lelijke tatoeages. Kai, laat je door een goede tatoeëerder tatoeëren alsjeblieft. Ziet er niet uit, Kai. Sorry. Ik spreek geen Latijn. Oude zeur. Die leeuw vind ik echt super cool. Ja, die is wel te gek, hè? En mooi gezet. Goeie backpiece. Dit is een tatoeage wat communiceert als je op het veld staat. Hier ziet men duidelijk wat er aan de hand is. Hij had wel misschien wat meer zwart erin gemogen, zodat hij er echt uitgesprongen was. Maar dit is een oké tatoeage voor een voetballer. Dit werkt op het veld.